Doei. Ik weet even niet waar we naartoe moeten. Ja, of is het wel gewoon 4 dan? Quarto piso. Oké, nou, ik ga nog één trapje op. Oké. We hebben de sleutels gekregen. En ik ga jullie gewoon eens eventjes het mooie huisje laten zien. Want het is een pareltje. Kijk even. Het is de woonkamer. Leuk hè? En even naar beneden. Kijk eens even de vloer. Het is een keramiekvloer. Oh. Dus het gaat een beetje moeilijk hè? Ik vol de hele poel. Het pronkstuk. De keuken. De gang. Met badkamer nummer 1. Hier. Een kinderkamer. Is die voor jou? Nee. Maar meer als jij snurkt. Dat is wel handig. En we hebben hier een balkon met de wasmachine. En zeg je eens wat voor wasmachine dit is? Ja, dit is een hele speciale, want je kunt er zelfs mee drogen. Nou, en dan hier. Onze slaapkamer. Kijk eens. Moet je binnen wassen. Nou, hier worden we heel blij van. Salut. Elke dag vanaf 2 uur op Plaza de Ayuntamiento. Ja, oppassen, want een stukken vuurwerk vallen gewoon op je. Wat vond je ervan? Mijn oren piepen nog een klein beetje. Ja, wel heel grappig. Ja, echt. Iedereen stond om 12 uur al klaar. En om 2 uur is het losgebarsten. Mijn oren piepen. Nou, we gaan even op ontdekkingstocht in onze buurt. Er zit een klein kapelletje aan de overkant. Even koekeloeren. We zijn in Ateneo. We zijn hier met Lucia. En hier komen alleen leden binnen. En Lucia is lid, dus wij mogen alles introduceren mee. Nu kunnen we genieten van, het is een beetje een bejaardenshow eigenlijk. Met oude mannetjes die gitaartje aan het spelen zijn. Dit is wel een topplek hè. We gaan weer een maskelet bekijken. Maar we gaan weer knallen op een paar minuten. Wij zijn vandaag al voor de tweede keer op het strand. En het is heerlijk om te ontspannen. Want zwemmen, dat zit er nog niet in. Want de temperaturen gaan omhoog. Dit klopt niet. Gaan omhoog en dan weer naar beneden. En opeens is dan bijvoorbeeld de lucht helemaal blauw met een zon. En daarna helemaal bewolkt. Dus zwemmen zit er nog niet in. Maar wel lekker ontspannen. En dat hebben we gedaan. We zijn vandaag bij de Tierenfabriek
net iets buiten Valencia. Maar wat doen we hier eigenlijk? Nou, we krijgen een bierproeverij en een rondleiding door de brouwer. Het is nu al 6 uur geweest, dus het is wel tijd voor de Cabalgata del Patrimonio. Een hele optocht met grote poppen en muziek, net voor Fayazan.